Goeie allereerst en van harte welkom bij deze bijzondere snijn, de kerkdienst van 31 mei 2020. Het is Pinkster en daar gaan we het in deze kerkdienst natuurlijk over hebben. We hebben wie is dat de verbindingskerken in de Westrijn wederuit uw gastheer is en daarbij wil ik deze kerkdienst weer uitzonden. De eigen predikant van de protestantse gemeente van de Westerijn, Bernard de Lauw, zal u voorging in deze dienst. De muzikale begeleiding is van Jachem Krekteljet op het orgel Fouke Wiegersma. En ook bij u is Jildau Bakker. Zij zal ik een aantal versjes jongen en ik een aantal van haar eigen versjes die ze zelfs maken had. Bij die versjes brengen we net die tekst in beeld, want we vinden het hartstikke mooi dat zij er is. Luister u gewoon daarom fijn naar haar muziek en geniet je daar op mij. De samenzangnummers brengen we qua tekst natuurlijk wel onder in beeld. De collecte van deze week is een nijdoel. Dat is voor MAF, moet ik eigenlijk zeggen, MAF, zendingsvliegers. Ik beloof je eigenlijk dat in deze chance daar nog wel wat meer over te zien krijgen en ik over te jaren krijgen. Want er is hier een aanwezig die daar heel passioneerd, heel mooi over vertellen kent, omdat hij daar echt een grote rol in spelen had. Rest mij nog jou een hele goede chance te wezen en ik denk dat we maar beginnen moeten. Goeie chance. Goedemorgen op deze prachtige Pinksterdag. Het is ongeveer het droogste jaar wat het KNMI ooit gemeten heeft. Maar wij hebben vanmorgen al gehoord en misschien wel meegezongen thuis. Er komen stromen van zegen. En ja, ik hoop voor de boeren en misschien wel voor onze tuinen ook wel dat het ook gewoon druppels water zijn. Maar dat lied gaat natuurlijk over de Heilige Geest. Over de zegen die God wil geven. En de discipelen die moesten wachten op die zegen. Toen de Heer Jezus was opgestaan, zei hij tegen hen, nou moeten jullie wachten. Hij is naar de hemel gegaan, maar zij moesten wachten. Ze wisten niet waarop, ze wisten niet precies wanneer, maar ze waren aan het wachten. En op de eerste Pinksterdag kwamen er stromen van zegen. Toen kwam de Heilige Geest. En ik weet niet hoe u zit te luisteren, met een kopje koffie op de bank hoop ik. Ik hoop ook met verwachting op de bank. Verwachting dat God vandaag een zegen kan geven voor u. Dat u het kan merken dat die bestaat. Dat de Heilige Geest niet iets vaags is, maar de aanwezigheid van God. Zullen we in een stil gebed daarom vragen.
Ook al zijn wij vaak dor en dorstig land. We mogen geloven dat onze hulp is in de naam van de Heere. Die de hemel en de aarde en ook ons mensen gemaakt heeft. De Heere die trouw blijft tot in eeuwigheid. Nog nooit heeft onze God losgelaten wat zijn hand eenmaal begon. En daarom, gemeente, broers en zussen, thuis en overal, genade zij u en vrede. Van God de Vader, van Jezus Christus de Heer, in de gemeenschap van de Heilige Geest. Amen. Als openingswoord wil ik een hele oude profetie lezen. 2500 jaar oud. Een wonderlijke profetie die op de Pinksterdag vervuld werd. Ik lees u uit Ezekiel 36, vers 26, over hoe God ons van binnen wil veranderen. Daar spreekt Ezekiel, de profeet, namens God. En God zegt, ik zal jullie een nieuw hart en een nieuwe geest geven. Ik zal je versteende hart uit je lichaam halen en er een levend hart voor in de plaats geven. Ezekiel 36, vers 26. En dat gebeurde met Pinksteren. Pinksteren is een heel spannend feest eigenlijk. Al die andere feesten die gaan over Jezus. Kerst, toen werd Jezus geboren. En met Goede Vrijdag en met Pasen gaat het over het sterven en de opstanding van Jezus. Die feesten gaan over Jezus. Pinksteren gaat over ons. Gaat over wat Jezus wil uitwerken door de Heilige Geest in ons. En dat is dus een veel spannender feest. Bij Kerst kun je nog kijken en zeg je, wat een lief babytje. En bij Pasen kun je onder de indruk zijn van wat er daar gebeurt. Vanochtend gaat het over onszelf. God wil ons van binnen veranderen. Daarom bidden we nu ook allereerst dat we dat durven meemaken. Dat we ons daarvoor openen. Laten we bidden om de verlichting met de Heilige Geest. Mag ik u voorgaan? Vader in de hemel, we zitten nu op allerlei plaatsen verspreid. We kijken naar de televisie of naar een scherm op ons tablet. Maar u bent bij ons, dat wilt u zijn. U bent niet alleen in de hoge, in het verhevene, in de hemelse heerlijkheid, maar uw geest is bij ons. U wil in ons hart wonen. U wil in onze gedachten zijn. U wil in ons leven iets veranderen, vernieuwen. U wil het stenen hart weghalen. Wat we van onszelf zijn, wat we aanploeteren in al onze knulligheid en in al onze zondigheid. U wilt het wegnemen. En u wilt het vernieuwen. U wilt een nieuwe geest en een nieuw hart en een nieuwe manier van denken in ons geven. Wat een ongelooflijk ingrijpend iets, Heer. En vandaag vieren we het bijzondere feest. En we willen u ervoor eren dat u dat begon uit te werken in de mensen die Jezus volgden. En we willen u bidden, wilt u dat ook vandaag doen bij ons? Wilt u het Pinksteren laten worden, nu bij ons in de huiskamer? Wilt u daar met uw Heilige Geest komen? En wilt u ons aanraken? In ons verstand, dat we het begrijpen. In ons gevoel, dat we misschien merken dat u er bent. In onze wil, dat we keuzes maken die bij u horen. In onze kracht, dat we er moeite voor willen doen om met u te wandelen. Wilt u op die manier uw genade geven? En wilt u daarbij vergeven alles wat gebrekkig en oppervlakkig, verkeerd en stom is in ons leven? Heer, wilt u omwille van uw genade en omwille van wie Jezus voor ons wil zijn, wilt u daaraan voorbij zien? En spreken, Heer. Wij bidden u, spreekt u vanmorgen. Dat dingen ons mogen aanspreken en raken op een manier waardoor we beseffen dat u spreekt. Dat bidden we in Jezus' naam. Amen.
Vandaag hebben we een gastmuzikante. Al een paar jaar geleden maakte ik haar mee toen ze op een avond in een jeugddienst bij ons in de kerk zong. En het raakte me, de liederen die ze zelf geschreven had, die waren zo treffend dat toen we voor deze serie diensten dachten wie zou ons kunnen helpen met de muziek, ik onmiddellijk aan Yildau Bakker dacht. En vandaag is ze bij ons en zingt ze voor ons. Ze zingt nu eerst een opwekkingslied en later ook liederen van haarzelf. Het lied wat ze nu gaat zingen is een gebed. Een gebed om de Heilige Geest. Dus als u het lied hoort, dan zou u mee kunnen bidden met de woorden van dat lied. Yildau, wil je dat voor ons zingen? Dat wil ik zeker voor jullie zingen. Voor wie mij nog niet kent, ik ben Yildau Bakker, singer-songwriter. En ik ga voor jullie zingen vanochtend. En een aantal van mijn eigen liedjes inderdaad. En dit eerste nummer is Heilige Geest van God. Dank je. Op deze Pinkstermorgen lezen we uiteraard het verslag wat Lucas heeft opgeschreven van wat er gebeurd is op die dag in Jeruzalem. En ik lees u Handelingen 2, vers 1 tot 23. En daarna slaan we een stukje van de preek van Petrus over en lees ik het einde van de preek en wat er toen gebeurde. Ik lees u Handelingen 2, vers 1 tot 23. Toen de dag van het Pinksterfeest aanbrak, waren ze alle bij elkaar. En plotseling klonk er uit de hemel een geluid als een hevige windvlaag, dat het huis waar ze zich bevonden geheel vulde. En er verschenen aan hen een soort vlammen die zich als vuurtongen verspreidden en zich op ieder van hen neerzetten. En alle werden vervuld van de Heilige Geest en begonnen op luide toon te spreken in vreemde talen, zoals hun door de Geest werd ingegeven. In Jeruzalem woonden destijds vrome Joden die afkomstig waren uit ieder volk op aarde. En toen het geluid weer klonk, dromden ze samen en raakten geheel in verwarring, omdat ieder de apostelen en de andere leerlingen in zijn eigen taal hoorde spreken. Ze waren buiten zichzelf van verbazing en zeiden: dat zijn toch allemaal Galileërs die daar spreken?
Hoe kan het dan dat wij hen allemaal in onze eigen moedertaal horen? Parthen, Meden en Elamieten, inwoners van Mesopotamië, Judea, Cappadocië, mensen uit Pontus en Azië, Frigië en Pamphylië, Egypte en de omgeving van Cyrene in Libië. En ook Joden uit Rome die zich hier gevestigd hebben. Joden en proselieten, mensen uit Kreta, Arabië. Wij allen horen hen in onze eigen taal spreken over Gods grote daden. En verbijsterd en geheel van hun stuk gebracht, vroegen ze aan elkaar: wat heeft dit toch te betekenen? Ja, sommigen zeiden spottend: ze zullen wel dronken zijn. En daarop trad Petrus naar voren, samen met de 11 andere apostelen. Hij verhief zijn stem en sprak de menigte toe: u, Joden en inwoners van Jeruzalem, luister naar mijn woorden en neem ze ter harte. Deze mensen zijn niet dronken zoals u denkt. Het is immers het 3e uur pas na zonsopgang. Wat hier nu gebeurt, is aangekondigd door de profeet Joël. Want Joël schreef: aan het einde der tijden, zegt God, zal ik over alle mensen mijn geest uitgieten. Dan zullen jullie zonen en dochters profeteren. Jongeren zullen visioenen zien en oude mensen droomgezichten. Ja, over al mijn dienaren en dienaressen, dus over al mijn dienaren en dienaressen, zal ik in die tijd mijn geest uitgieten. Zodat ze zullen profeteren. En ik zal wonderen doen verschijnen aan de hemel boven, tekenen geven op de aarde beneden, bloed en vuur en rook. En de zon zal veranderd worden in duisternis en de maan in bloed, voordat de grote stralende dag van de Heer komt. En dan zal ieder die de naam van de Heer aanroept, worden gered. En Petrus vervolgde zijn toespraak en zei: Israëlieten, luister naar wat ik u zeg. Jezus uit Nazareth is door God tot u gezonden. Hetgeen gebleken is uit de grote daden en de wonderen en tekenen die God, zoals u bekend is, door zijn toedoen onder u heeft verricht. Deze Jezus, die overeenkomstig Gods bedoeling en voorkennis is uitgeleverd, hebt u door heidenen laten kruisigen en doden. En nou spring ik even naar vers 32. En deze Jezus is door God tot leven gewekt. Daarvan getuigen wij allen. Hij is door God verheven, zit aan zijn rechterhand en heeft van de Vader de Heilige Geest die ons beloofd is ontvangen. En die geest heeft hij op ons doen neerdalen. En dat is het wat u ziet en hoort. En David is weliswaar niet naar de hemel opgestegen, maar toch zegt hij: de Heer sprak tot mijn Heer: neem plaats aan mijn rechterhand, totdat ik je vijanden onder je voeten heb gelegd. Nou, dat is een Bijbeltekst uit het Oude Testament en Petrus legt dat uit. Laat het hele volk van Israël daarom zeker van zijn dat Jezus, die u gekruisigd hebt, door God tot Heer en Messias is aangesteld. Toen ze dit hoorden, waren ze diep getroffen. En ze vroegen aan Petrus en de andere apostelen: wat moeten we doen, broeders? En Petrus antwoordde: keer u af van uw huidige leven en laat u dopen onder aanroeping van Jezus Christus om vergeving te krijgen voor uw zonde. En dan zal de Heilige Geest ook u geschonken worden. Want voor u geldt deze belofte, evenals voor uw kinderen, voor allen die ver weg zijn en die de Heere onze God tot zich zal roepen. En ook op nog andere wijze legde hij getuigenis af, waarbij hij een dringend beroep op zijn toehoorders deed met de woorden:
laat u redden uit dit verdorven mensengeslacht. En degene die zijn woorden aanvaarden, lieten zich dopen. Op die dag breidde het aantal leerlingen zich uit met ongeveer 3000. Ik kijk even, tot zover lezen we. Dit is het woord van God. Als we hieruit leven, dan zijn we gelukkige mensen. Amen. Yildo, zou jij 2 liedjes voor ons willen zingen? 2 van je eigen geschreven liederen. En wij luisteren graag naar je. Dankjewel, dankjewel. Ik ga het liedje Ik mis je voor jullie zingen. Dat heb ik een aantal weken geleden uit mogen brengen als een single. Wij moesten voor mijn opleiding, voor een projectweek, moesten wij muziek maken, muziek schrijven voor ouderen die op dit moment in deze tijd hun familie moeten missen. En daar is dit liedje uitgekomen. En ik denk dat het voor iedereen in deze tijd wel heel toepasselijk is. Dus dit is Ik mis je. Hier loop ik nu alleen, een prachtig fenomeen, hoe het water soms verdwijnt. Het is een wonderlijk gezicht, een nieuwe wereld komt aan het licht. Het is iets moois wat er verschijnt. De sleur van elke dag verdwijnt, komt er ook iets bloot te liggen in mij. Ik mis je, ik mis je. Deze afstand lijkt zo groot, ook al ben je zo dichtbij. Ik voel de leegte tussen ons. Ik mis je, ik mis je. Als wat zo vanzelfsprekend lijkt, even wegvalt, weet ik ineens weer hoeveel ik van je hou. Hier loop ik nu alleen, wil weer mijn armen om je heen. Hopelijk is dit snel voorbij. De kleine dingen doen het meest, maar dat voel je pas wanneer ze er voor even niet meer zijn. Ik mis je, ik mis je. Deze afstand lijkt zo groot, ook al ben je zo dichtbij. Ik voel de leegte tussen ons. Ik mis je, ik mis je. Als wat zo vanzelfsprekend lijkt, even wegvalt, weet ik ineens weer hoeveel ik van je hou. En het volgende liedje wat ik met jullie wil delen is het liedje Jij hoort bij mij. En dat heb ik ook uitgekozen omdat het Pinksteren is nu. En omdat de Heilige Geest ons ook gezonden is om te laten zien dat God, dat is ook een zin uit dit liedje, dat God niet ergens daarboven is, maar dat Hij dicht bij ons is. En ik denk dat dat ook belangrijk is voor ons om te weten in deze tijd. Dus dit is Jij hoort bij mij.
hoe ze ook praten, wat ze ook zeggen over jou en mij. Ik ben erbij en niet ergens daarboven. Wat ze jou doen geloven, het is niet waar. Er komen meer die zullen zeggen, jij hoort bij ons, hij is er niet. Je hebt zo'n pijn, denk jij nou echt dat hij je hoort, dat hij je ziet? Jij hoort bij mij, schaam je niet langer, maak je niet banger. Ik ken je zo goed, hoor je schreeuw, je hulpgeroep. Je zult me vinden als je roept, ik ben bij jou. Ik ben bij jou. Er komen meer, ze zullen zeggen, jij hoort bij ons, hij is er niet. Je hebt zo'n pijn, denk jij nou echt dat hij je hoort, dat hij je ziet? Vertrouw op mij en niemand anders. Ik weet dat jij het soms niet begrijpt, maar ik beloof dat het verandert als het de tijd is. Maak ik je vrij, je hoort bij mij. Dank je wel, wat ontzettend mooi. En wat waar. Dank je. Beste vrienden, broers en zussen. In 1989 was ik dominee in Ternaard en Hantem. Maar samen met mijn vrouw Margriet, maar toen was ze het nog net niet. In die tijd waren we ook betrokken bij een grote campagne van Billy Graham in Engeland. In Londen, in Earl's Court. Earl's Court is nog groter dan Ahoy Sportpaleis. In het Sportpaleis kunnen geloof ik 15.000 mensen. Nou, hier konden meer dan 20.000 mensen bij elkaar komen. En een week lang was het elke avond compleet uitverkocht. Evangelisatiebijeenkomsten van Billy Graham. En wij waren gevraagd om daar in de nazorg te zitten. Dus we stonden daar op een bepaalde plek met een groot bordje op. Counselor, nazorger. En ik vond het eigenlijk best spannend. Ik was gevraagd om daar te zijn. We waren met z'n tweeën, we waren gevraagd. Maar we dachten allebei van, ja, wat gaan we er eigenlijk van vinden? Want ja, wij waren allebei gereformeerd en hervormd dominee. En Billy Graham die vraagt aan het einde van de preek mensen om naar voren te komen. Om hun leven aan Jezus te geven. Ja, en natuurlijk vind ik dat ook mooi. Maar wat vind ik daar nou echt van? Ik vond dat best spannend. Bij ons in de kerk, Doversox net. Bij de eerste toespraak die ik hoorde, trof het mij al bijzonder dat Billy Graham
heel erg rustig sprak. Hij was ondertussen ook behoorlijk oud. Dus ja, misschien kon hij ook wel niet heftiger, maar hij was ook helemaal niet heftig. Hij was niet opzwepend, hij zat de zaak niet op te jutten. Hij sprak rustig, wel duidelijk, maar rustig. En wat ik toen meemaakte aan het einde van zijn preek, dat kan ik eigenlijk alleen maar beschrijven als: toen ging de Heilige Geest werken. De Heilige Geest ging werken. Want ik hoorde Billy Graham spreken over Jezus als de Heer. En hij sprak erover dat Jezus nu nog leeft en dat je nu nog met hem kunt spreken en met hem kunt leven. En toen zei hij heel eenvoudig: als je dat wilt, kun je nu naar voren komen. En dan kom je niet naar Billy Graham, maar dan loop je naar voren om als het ware duidelijk te maken aan Jezus: ik wil bij u horen. En veel meer zei hij niet. En omdat ik nieuwsgierig was als dominee natuurlijk, van hoe zou hij dat nou aanpakken? Hoe krijgt hij het nou voor elkaar dat allerlei mensen naar voren komen? Zat ik heel erg gefixeerd op te letten hoe hij dat deed. Maar voor ik er goed en wel erg in had, zag ik allemaal mensen naar voren lopen. Tientallen, honderden mensen, duizenden mensen liepen naar voren, naar het podium. Ik vond het indrukwekkend. Ik vond het indrukwekkend omdat ik me realiseerde: daar is nu de Heilige Geest aan het werk. Die moet dat doen in de harten van die mensen die naar voren lopen. Die avond en ook de avonden daarna, dat we steeds weer in de nazorg zaten en met die mensen gingen praten, zijn Margriet en ik allebei diep onder de indruk geraakt van wat God daar aan het doen was. In harten van heel gewone mensen. Ik weet wel dat ik de eerste avond sprak ik met een architect, een hele slimme man, helemaal niet zeg maar een gedreven type, die nog nooit zoiets had gedaan als naar voren komen in zo'n samenkomst. Maar die zei: ik ben totaal afgedwaald van de kerk. Ik ga al jaren eigenlijk niet meer. En als ik af en toe met mijn vrouw meega, nou, dan, het zegt me niet zoveel. En ik weet nu, het moet anders. En hij ging naar voren. En ik mocht met hem praten, we hebben samen gebeden. En zo hebben we allerlei mensen gesproken. Eigenlijk heel gewone mensen. In wie de Heilige Geest iets deed. Op de eerste Pinksterdag, toen Petrus zijn beroemde toespraak hield in Jeruzalem, toen gebeurde ongeveer hetzelfde. Petrus sprak ook over Jezus. Dus hoewel het op eerste Pinksterdag natuurlijk voor je gevoel over de Heilige Geest moet gaan, en die noemt hij ook wel, maar het grootste gedeelte van de preek gaat bij Petrus ook over Jezus. En is ook precies wat Jezus had voorspeld dat de Heilige Geest zou doen. Hij zei: de Heilige Geest, die zal mij verheerlijken, had hij gezegd tegen zijn discipelen. Hij had gezegd: de Heilige Geest zal uit het mijne nemen en dat aan u verkondigen. Dus de Heilige Geest is niet iets nieuws, nog weer een soort extra iets. Het is hetzelfde nog een keer, namelijk Jezus, maar nu heel dichtbij. En dat had Jezus al voorspeld. En het is dus ook een teken dat de Heilige Geest aan het werk is als het over Jezus gaat. Als de Heilige Geest werkt, wordt Jezus verheerlijkt. Paulus die zegt op een gegeven moment zelfs in 1 Korinthe, dan zegt hij: niemand kan zeggen Jezus is Heer. Dus als je dat met je hart zegt, niemand kan dat zeggen tenzij door de Heilige Geest. Dus als je dat oprecht zegt, Jezus is mijn Heer, met alle aarzeling die elk mens zal hebben over wat hij zelf kan. Maar als je het wilt, Jezus is mijn Heer, ja, dan is dat omdat de Heilige Geest al werkt. Nou, Petrus vertelde over Jezus, over hoe hij gestorven was. Ja.
maar ook hoe hij door God was opgewekt uit de dood. En hij zegt, dat is natuurlijk onvoorstelbaar, want ook in die tijd wisten ze echt wel dat dood was. Er waren niet mensen die zeiden, ja, dat is voor ons een beetje... Dood was dood, ook toen natuurlijk. Maar, zei hij, de mensen die hier staan, en ze stonden daar met z'n 11 op een rijtje, wij zijn daar getuigen van. Wij hebben dat zelf gezien. Dat is voor ons geen wazig iets, dat is geen vraag. We hebben het meegemaakt. Hij leeft weer. En nog steeds. En dan noemt Petrus een paar Bijbelteksten uit het Oude Testament. Hij noemt Psalm 16 en Psalm 110. En dan zegt hij, daar stond al beschreven, hè, 1000 jaar daarvoor opgeschreven. Daar stond al beschreven dat dit ging gebeuren. En de mensen die dat hoorden, die kenden die teksten waarschijnlijk. En die begrepen opeens, ja, die teksten die kennen we al. Maar dat gaat dus over Jezus, die is opgestaan uit de dood. Ja, zegt Petrus dan, dat hij opstond uit de dood is als het ware de manier van God om te bewijzen dat dit, wat er nu gebeurt, door hem komt, door God komt. En dat Jezus de Heer is, dat hij de Messias is. En toen Petrus zo preekte, toen begon de Heilige Geest op een bijzondere manier te werken in de harten van de mensen die daar luisterden. Dat moet wel. Voor hen was dit niet totaal nieuwe informatie. Ze hadden allemaal gehoord over Jezus. Dat was natuurlijk een publiek gebeuren geweest. Daar had iedereen het over gehad. Dus dat was niks nieuws. Maar toen Petrus sprak, toen werden die bekende dingen opeens levend op een manier die ze nog niet hadden meegemaakt. Het raakte hen. En toen gebeurde er met die mensen precies hetzelfde als wat ik in 1989 heb meegemaakt in Earls Court in Engeland, bij Billy Graham. En wat ik gelukkig vaker heb gezien, dan werkt de Heilige Geest. En dan raakt het mensen en dan zeggen ze niet, oh dat is interessant. En het is zelfs nog wat anders dat er gebeurde op de eerste Pinksterdag dan dat ze zeiden, oh wat mooi. Nou ja, ik geloof dat ook, laten we daar nog een lied over zingen. Er gebeurde nog veel meer. Het was veel heftiger. Ze begrepen opeens iets over zichzelf. Iets over hun eigen leven. Niet alleen iets over Jezus, maar iets over hun eigen leven. En ze zeiden tegen Petrus, Petrus, wat moeten wij doen? Dus niet, wat moeten wij geloven? Maar er moet iets gebeuren. Wat moeten wij doen? Het antwoord van Petrus is duidelijk. En het is niet zomaar wat hij zegt. Hij zegt niet, voortaan maar serieus in Jezus geloven hoor. Nee. Hij zegt ook niet, nou dan horen jullie er ook bij. Nee, wat moet ik doen? Daar geeft hij ook een antwoord op wat ze moeten doen. Hij zegt klip en klaar, het moet anders in jullie leven, in jullie geloofsleven. In de Bijbelvertaling die we gebruiken staat letterlijk, keer u af van uw huidige leven. Zoals je nu leeft, is niet genoeg, is niet de bedoeling van God. Doordat Jezus is opgestaan, moet het anders. Moet je met Jezus gaan leven. Moet je een stap nemen. Moet je een beslissing nemen. Dat zegt hij. Jullie leven kan niet hetzelfde blijven. Het is goed om te bedenken tegen wie hij dit zegt. Aan het begin van Handelingen 2, zo heb ik het voorgelezen, staat al beschreven wat voor mensen er aan het luisteren waren. Dit waren niet allerlei lapswanzen en mensen die er als, ik weet niet wat op los leefden. Hier staat beschreven, dit waren vrome mannen. Dit waren gelovige mannen. En tegen die mensen zegt Petrus dus, jullie moeten je leven veranderen. Keer u af van uw huidige leven. Dan heb ik zitten denken, wat zou dat nou voor ons betekenen? Als ik dat nou tegen u zeg, hè, u zit in uw kamer en u zit nou naar mij te kijken.
En dan kijk ik u ernstig aan en dan zeg ik, het moet anders. Uw geloofsleven is misschien wel vroom. Want het waren net als toen vrome mannen. Misschien zijn we nu ook wel allemaal vrome mensen. Maar het moet anders. Keer u af van uw huidige leven. Zou dat bij u overkomen? Zou u daar nou iets mee kunnen? Dat vroeg ik me af. Pinksteren is een moment van evaluatie, zouden wij tegenwoordig zeggen. Is dat je even bij jezelf nadenkt als Jezus gepreekt wordt. En je realiseert, misschien moet het wel anders in mijn leven. Vanwege Jezus. Dat zou u zichzelf eens kunnen afvragen. Is uw leven met Jezus, misschien bent u een gelovig iemand. Is uw leven met Jezus anders dan uw leven zonder Jezus? Ik denk dat Petrus dat min of meer aanreikt als vraag. Zijn wij nu anders met Jezus dan zonder Jezus? Bent u nou anders dan de buurman die niet wil geloven, voor wie Jezus schijnbaar niks betekent? Bent u nou anders? Nou weet ik wel dat mensen dan onmiddellijk zeggen, nou, maar ik ben niks beter, ja? Ik ben niks beter. En dat hoor ik dan altijd met wat pijn in het hart aan als zo'n reactie komt. Wij zijn niks beter. En dan gaat het er mij niet om dat wij ons op de borst kloppen, want er is geen enkele reden voor ons om ons op de borst te kloppen. En het is ook niet zo dat wij ons nou moeten verheffen boven anderen. Maar ik zou aan de andere kant toch willen zeggen, als je met Jezus leeft, dan gebeurt er wel wat in je leven. Als je echt wandelt in het licht, dan doet God ook wat in je leven. En dan is het hoogtepunt niet dat je kunt zeggen wat een grote zondaar je bent en dat het allemaal geen verdienste van jou is. Dan is het hoogtepunt dat je zegt, ik ben wie ik ben door de genade van God. En zoals Paulus het in 1 Korinthe 15 zegt, en zijn genade is aan mij niet vergeefs geweest. De genade van God heeft iets uitgewerkt. Het heeft mijn leven gezegend. Het heeft mijn leven veranderd. Het heeft mijn leven vernieuwd. De geest van God heeft wel degelijk iets gedaan. En dat vraagt Petrus, denk ik, aan die mannen. En als die mannen zeggen, we worden geraakt door de geest, wat moeten we doen? Dan zegt Petrus, dan begrijp ik wat je moet doen. Dan moet je nu een beslissing nemen. Dan moet je nu een beslissing nemen dat het serieuzer moet worden met God. Dat het ernstig moet worden met Jezus. Dat je dus niet kunt blijven wie je was. En dan kun je dus niet zeggen, ja, ik ben gereformeerd of hervormd of weet ik veel wat u allemaal bent. Christelijk gereformeerd, baptist, misschien wel evangelisch. Dat is allemaal niet van belang. Hoe je jezelf noemt en waar je naar de kerk gaat, is allemaal niet van belang. Vrome Joden waren het, zal wel. Maar de vraag is, hoe ga je vandaag met Jezus om? En dat is de vraag van Pinksteren. Hoe staat u op dit moment ten opzichte van Jezus? Leeft u met Jezus? En misschien geldt dan op dit moment voor u dat het anders moet in uw leven. Misschien moet u het wel opnieuw oppakken. Misschien bent u het wel enigszins kwijtgeraakt. Het moet anders in uw leven. Keer u af van uw huidige leven. En ga weer terug naar de eerste liefde. Ga weer terug naar de Heer Jezus. En ga opnieuw de relatie met God aan. Daar sprak Petrus over. Het moet anders, het moet nieuw. Dit was de typische toespraak die Jezus voortdurend hield. Jezus had het altijd over dat het nieuw ging worden. Dat het anders ging worden. Een nieuw leven, een nieuwe geest, een nieuwe manier van denken. Als je Jezus volgt, dan blijf je niet hetzelfde. En dan zal het toch wel alsjeblieft zo zijn dat de buurman dat merkt. Want anders gaat er iets mis. Dan zal het toch alsjeblieft wel zo zijn dat de Heilige Geest werkelijk iets doet in je leven. En dat de macht van God groter is dan het gekneusde leven wat we hebben door de zonde.
dan krijgen we een nieuw hart. Zoals Ezekiel al geprofeteerd had. Dan gaan we op een nieuwe manier denken. Dan gaan we keuzes maken die anders zijn. Die namelijk lijken op de keuzes die Jezus maakte. Dan gaan we kiezen voor verlorenen. Dan gaan we vergeven waar dat mogelijk is. Dan gaan we de zwakken ondersteunen. Dan gaan we lief hebben, zelfs als de mensen ons niet lief hebben. Dan gaan we op een nieuwe manier leven in het koninkrijk. Dat had Jezus steeds gepreekt. En daar wijst dan Petrus op dat hij zegt, keer je af van je huidige leven en ga leven met Jezus. Ga leven met een nieuwe relatie met God. Ga leven terwijl je bidt. Terwijl God je kan beïnvloeden. Terwijl hij je kan bemoedigen en troosten als dat nodig is. Leef met de Heer. En keer je af van je huidige leven. En nou kijk ik naar u en dan zit u thuis. En dan vraag ik, bent u nou anders met Jezus dan zonder Jezus? Dat is een zeer confronterende vraag. Ik hoop ook dat u hem hoort met uw hart. En ik denk dat het zo is, dat als de Heilige Geest werkt, zoals de Heilige Geest op de Pinksterdag werkte, zoals de Heilige Geest in Earl's Court bij Billy Graham werkte, zo werkt de Heilige Geest nog precies zo dat op dit moment in uw huiskamer, in uw hart, dat u dat merkt. En dat u bij zichzelf denkt, als dat voor u zo geldt, als dat nodig is, dat u denkt, ik moet inderdaad terug naar God toe. Misschien bent u het kwijtgeraakt. Misschien is het verzwakt, om wat voor reden dan ook. Misschien zijn de vragen te groot, zijn de moeilijkheden te groot, is de zonde te groot, zijn er verslavingen. Geen idee. Maar u moet terug naar Jezus. En u moet een beslissing nemen. Niet een extra liedje zingen, niet zeggen ik ben gereformeerd of hervormd. U moet een beslissing nemen. En dat zeggen tegen Jezus. Hoe staan we tegenover Jezus? Petrus zegt, je moet een beslissing nemen. En dan gaan er 2 dingen gebeuren. Het eerste is, dan worden je zonden vergeven. Als u nu, ik ga zo meteen na de preek, gelijk na de preek gaan we bidden. Als u dan meebidt en een besluit neemt om tegen de Heer te zeggen, ik wil weer. Misschien voor de eerste keer of opnieuw, dat weet ik niet. Dat weet u. Dan is het eerste wat er gebeurt dat God al uw zonden vergeeft, zegt Petrus. Alle zonden. Wat het ook maar zijn. Of het nou oppervlakkigheid is, of dat u, weet ik veel, aan lager wal bent geraakt, of gewoon domme dingen doet. Niet zoveel gelooft, er niks aan gedaan hebt, of echt verkeerde dingen. Het maakt allemaal niet uit. Het eerste wat er gebeurt is dat de zonden vergeven worden. Daarvoor is Jezus aan het kruis gestorven. De straf is gedragen. De verzoening met God geeft hij. Eerst wat er gebeurt, alle zonden zijn vergeven. En het tweede wat Petrus aankondigt is, dan ontvang je de Heilige Geest. Dan gaat de Heilige Geest van binnen in je werken. En dat gebeurt ook vandaag, als u dat wilt. En daarom denk ik dat we niet verder moeten praten over de Heilige Geest en over Pinksteren. Maar laten we nu samen gaan bidden. En dan gaan we ervoor bidden dat dat nu op dit moment thuis gaat gebeuren. In de huiskamers, in uw hart. Dan gaan we ervoor bidden. Voor degenen die zeggen, ik ben oké. Ik wandel met de Heer, het gaat oké, door genade. Ook u wil ik vragen om uw ogen te sluiten en dan te bidden voor anderen. Misschien voor anderen in dezelfde huiskamer waar u nu zit. En voor degenen die denken, ik moet eigenlijk terug naar God. Dan is nu het moment, niet om naar voren te komen, want dat kan nou niet. Maar dan is het nu het moment om dat tegen God te zeggen. Laten we samen bidden. Vader in de hemel, wij danken u dat u ons aanspoort om anders te leven. En ik wil u bidden, Heer, wilt u alstublieft door uw genade ons helpen en laten merken wat het is om op ons opnieuw naar u toe te keren. We willen ons afkeren, Heer, van het leven zonder u.
En we willen ons toekeren naar het leven waarin u de eerste plaats hebt, Heer Jezus. En Heer, ik wil u vragen, wilt u vergeven alles wat verkeerd is? Wilt u bij ieder van ons die dit meebidt vergeven, elke zonde? En ons reinigen van elke ongerechtigheid? En ik bid u, Heer, wilt u uw Heilige Geest nu geven? Wilt u uw geest uitstorten? Zoals u het op Pinksteren gedaan hebt, zoals u het sindsdien duizenden malen gedaan hebt in de harten van mensen. Wilt u uw geest uitstorten? Wilt u ons nu vullen met uw Heilige Geest? Aanraken, Heer, zodat we op een nieuwe manier gaan leven met u, Heer Jezus. En als u dit wil meebidden, dan zal ik u helpen, dan zeg ik het nu voor en dan kunt u het misschien hardop als u dat durft en anders zachtjes van binnen nabidden. Dat helpt dan als ik het zeg, maar dat u het ook echt zelf bidt. Dat ik niet alleen voor u bid, maar dat u het ook zelf bidt. Heere God, ik wil bidden voor al de mensen thuis. En ik wil namens hen bidden en met hen bidden. Wilt u naar ons horen? Heere, ik keer mij af van mijn leven zonder u. Heere, ik aanvaard dat u voor mij gestorven bent aan het kruis. En dat al mijn zonden vergeven worden daarom. Maar Heer, ik aanvaard ook dat mijn leven door uw kracht vernieuwd kan worden. Heer, ik geef mijn leven aan u. U mag mijn Heer zijn. Ik wil niet leven zonder u. Wilt u mij genadig zijn en ik dank u. Amen. Als u dit gebeden hebt, dan wil ik u vragen om 3 dingen te doen. Het eerste wat goed is om te doen, is als u dit gebeden hebt, dan is dat echt een beslissing. Dan is dat een reactie, net zoals op de eerste Pinksterdag. Maar dan is het goed om het ook aan een ander te vertellen. Dus als u dit gebeden hebt, dan zou het goed kunnen zijn dat u uw dominee opbelt. Of een ouderling, of een gelovig iemand die u kent. En dat u gewoon zegt, en daar zullen ze goed op reageren. Dat u gewoon zegt, ik heb zondag weer opnieuw me aan God toegewijd. Of voor de eerste keer of opnieuw. Dus het eerste is, bel iemand op en zeg het tegen die persoon. Tweede is, ga zelf bidden. Ga voortaan zelf bidden. Niet voor het eten, ons Vader die in de hemel zijt, uw naam worden geheiligd. Nee, ga nou zelf bidden. Praat elke dag even met God. En probeer dan stil te zijn en dan kan God je ook gedachten geven. Dat is het tweede, zelf bidden. En het derde is, ga stukjes uit de Bijbel lezen. Doe dat dan aan het eind, het Nieuwe Testament, als het wat te begrijpen is. Lees kleine stukjes uit de Bijbel en vraag, Heer, wat wilt u dat ik doe? Heer, wie bent u? Vraag dat en dan worden die stukjes, die worden je wel duidelijk. Die 3 dingen wil ik u vragen. De Heer zegene u als u dat doet. Nou, dat was de preek, amen. En we gaan nu luisteren weer. Yildau zit alweer op haar zangkruk. Ik zit alweer klaar. En wil jij nou weer voor ons zingen? Ga ik doen, ja. Dit is ook het laatste liedje wat ik met jullie ga delen. Het liedje Laat u het zijn die troost. Ik denk dat het heel mooi aansluit ook bij de overdenking. Ik ga er niet te veel over zeggen. Ik wil alleen zeggen, ik denk als je voor jezelf de keuze hebt gemaakt voor Jezus, dat je dan ook mag weten in welke situatie je ook zit, dat je die situatie aan hem mag geven. Ja, ik denk dat het wel zegt. Dit is Laat u het zijn die troost. Af en toe weet ik niet uit te drukken
wat ik al die tijd bedoel. Alle stemmen in mijn hoofd overschreeuwen mijn diepste gevoel. Langzaamaan bedenk ik dan dat ik er maar niet bij kan. Dat alles maar zijn gang gaat en nooit stopt. En dat nooit iets volkomen stilstaat. Gewoon omdat ik stilsta, simpelweg omdat het in mijn hoofd niet klopt. Laat mij rusten aan uw hart. Laat u het zijn die troost. Als ellende mij verwart, word ik bang en moedeloos. Laat u het zijn die draagt. Dat is wat ik aan u vraag. Uw genade is zo groot. Laat u het zijn die troost. Een eenzaam kind, een verre vriend. Er is niemand die het verdient om bang en hulpeloos alleen te zijn. Iedereen moet zijn lot. Ik stel ongerust mijn hoop op God. Want zie, wat zijn we onvoorstelbaar klein. Laat mij rusten aan uw hart. Laat u het zijn die troost. Als ellende mij verwart, word ik bang en moedeloos. Laat u het zijn die draagt. Dat is wat ik aan u vraag. Uw genade is zo groot. Laat u het zijn die troost. Uw genade is zo groot. U staat boven elke nood. Laat u het zijn die troost. Dankjewel weer. Dankjewel Yildau en de woorden die je zong. Laten we nu de blik even van onszelf afkeren. We komen nu op het moment van de dienst dat we de collecte gaan houden. En dan draaien we inderdaad onze ogen even weg van onszelf. Zelfs even weg van Nederland en van alle dingen waar wij het mee te kampen hebben. De zorgen die wij hebben. En dan kijken we naar de wereld en daar zijn de mensen in soms vreselijk moeilijke omstandigheden. We hebben dat niet zo heel goed door, vrees ik. Ik denk dat we druk met onszelf zijn. En dat is misschien ook wel begrijpelijk en nodig. Maar bij het nieuwe denken van Jezus hoort dat wij de ander zien. Denk aan de gelijkenis van de barmhartige Samaritaan. De priester en de leviet die gingen aan de overkant voorbij. Die waren dus een beetje op afstand van die man die daar lag. En daardoor konden ze zo naar de kerk lopen. Maar de Samaritaan die kwam vlakbij. En toen wist hij dat hij wat moest doen. Ik hoop dat wij ook de armen en de verlorenen in deze wereld in ons hart dragen. En daarom collecteren we vandaag voor MAF, MAF zendingsvliegers.
KLM die krijgt miljarden staatssteun. Want iedereen heeft door, als je een vliegtuig in de lucht wil houden en dat kan niet, dat mag nu niet, dan is dat hartstikke duur. Nou, miljarden staatssteun voor zakenmensen en voor vakantiegangers. MAF krijgt geen staatssteun. En we vliegen als MAF geen vakantiegangers en geen zakenmensen. Maar MAF vliegt voor de mensen die in de grootste nood zijn, in onbereikbare gebieden leven. En op dit moment kan ook MAF in heel veel landen niet vliegen. KLM wordt overeind gehouden door de overheid. MAF zal overeind gehouden moeten worden door de christenen van Nederland. En de christenen in andere landen. En daarom wil ik dat van harte bij u aanbevelen. En u ziet ondertussen dat ik mijn jasje uit heb. En dat ik in mijn uniform sta. Want ik heb 11 jaar voor MAF gewerkt in Oost-Afrika. In Sudan, in Somalië, in Kenia, in Oeganda. En ik kan u eerlijk zeggen, wat MAF doet, doen ze met hun hele hart. Vanuit het geloof. En het geld wat u geeft, komt ook goed terecht. Het is van harte bij u aanbevolen. Het is even puzzelen hoe je geld moet geven in deze tijd. Dan moet je even de moeite doen om een bankoverschrijving te doen. U ziet het op het scherm, dat kunt u doen. We kijken naar een filmpje van een paar minuten om even de ogen te slaan op de rest van de wereld en te horen wat MAF, wat MAF zendingsvliegers doet. My name is Safiri. I come from Katse, which is in the heart of the mountains. The mountains are far. It can take 3 days for people in some of the villages to get to the nearest city. Before MAF, it took me that long to reach them. Isolation is so much more than separation. In many places around the world, isolation means being entirely cut off. Individual people and entire communities completely removed from the outside world, from basic human needs, and from the message of the gospel. Separated by geographic, political, and even religious barriers. Mission Aviation Fellowship works to overcome isolation. So even people living in the most remote places can respond to the gospel. Since 1945, MAF has used the tools and talents God has given us to reach isolated people. Flying airplanes, developing technology, delivering related training have opened doors for our missionaries and the churches and organizations we serve to overcome isolation so the hearts of these people might be filled with the love of Jesus. From MAF's first flight by Betty Green to Nate Saint and 4 others making the ultimate sacrifice to bring the gospel to the jungles of Ecuador, to finding technology solutions like radios, VSATs, and sophisticated mobile apps to overcome barriers separating people from knowing God. MAF missionaries leave behind friends, families, and all that is familiar to follow Christ, and take His love to the farthest corners of the planet. It took me a while to become a Christian, but after I did, I wanted others to know. So I went back to the villages to share Jesus' love with them. The needs are great here. If a woman has a baby, if someone gets hurt, they have no way out. They would not be able to make it. When MAF comes, everything changes. MAF works so that individual lives, churches, and communities can be transformed by the love of Jesus Christ.
working alongside our many partners to bring medical care, community development, Bible translation, evangelism, and ultimately hope to places where there is none. Mission Aviation Fellowship continues to share Christ's love from deep jungles to rugged mountains to war-torn countries. Because we believe everyone deserves access to basic human needs. Everyone deserves a chance to hear the name of Jesus Christ. God has brought hope to a place where there was no hope, and it impacted these people. It changed me. U kunt nu zien hoe u dat overmaken kan doen. Dat is via kerkcollecte.com. U kunt ook dat ding gebruiken, die code, om dat te scannen. Maar van harte bij u aanbevolen om daar uw gift naar over te maken. U kunt gewoon ook overmaken naar het nummer wat u ziet. Het komt bij MAF terecht. En het komt terecht bij het werk waar u net dat filmpje over gezien hebt. Van harte bij u aanbevolen. We sluiten af met gebed. We bidden voor degenen die het moeilijk hebben om ons heen. Mag ik u voorgaan? Vader in de hemel, toen de Heilige Geest kwam, toen was hij al aangekondigd, Heer, door u. Als de trooster. En ik wil u nou vragen, Heer, wilt u de trooster zijn van iedereen die in nood is? Wilt u zijn bij degenen die ziek zijn of ziek zijn geweest en die het moeilijk hebben? Sommigen corona, maar gelukkig in Friesland net zo heel vol mensen. Maar ook de andere zieken. Mensen die op een operatie zitten te wachten of op een behandeling. Heer, wilt u zijn met de zieken? Wilt u zijn met degenen die rouw dragen? Die in deze tijd op een zo andere manier dat moeten verwerken. Heer, wilt u ze nabij zijn? We bidden u voor alle mensen die in de zorg werken. Die zo'n uitputtende tijd achter de rug hebben en nog even door moeten. Wilt u ze kracht geven en motivatie en energie om het steeds weer te doen? Bij de mensen die in de ziekenhuizen werken, in de verpleegtehuizen. Mensen die werken in de thuiszorg, bij de ambulance, bij de huisartsen. Wilt u bij al die mensen zijn die op die manier ons helpen met onze gezondheid? Wij bidden u voor alles wat vanaf morgen weer mag. En we vragen u, wilt u ons helpen om verstandig te zijn, maar wilt u ook de ondernemers helpen die weer wat proberen? Voor wie het soms bijna niet te overleven was. Wilt u zijn bij de scholen? Bij alles wat ze daar proberen om op een veilige manier bij elkaar te komen. Heer, en bij alle andere dingen die moeten gebeuren. En dan willen we niet vergeten ook te bidden voor het kabinet. Voor alle mensen die de leiding hebben over dit hele proces. Bij het RIVM en bij de GGD's. Wilt u ze helpen, Heer? Om verstandig te zijn en wijs en met inzicht te handelen. Heer, we vragen of u in deze hele situatie uw zegen wilt geven. En uiteindelijk bidden we ook voor onszelf, Heer. Voor alle moeilijke situaties waarin we zitten, als we elkaar te weinig hebben gezien of misschien te veel. Wilt u ons helpen, Heer, om deze tijd nuttig te maken door naar u toe te gaan en met u te leven. Heer, tot slot bidden we u voor de rest van de wereld. We hebben gecollecteerd voor MAF, of dat zijn we aan het doen. Ik bid u, Heer, voor mijn oud-collega's die overal in de wereld werken. Die het vliegtuig onderhouden, of als piloot werken, die bij boeking werken, die de planning doen. En die mondjesmaat af en toe wat kunnen doen. Wilt u ze zegenen en wilt u ze veilig bewaren. En wilt u ze helpen om op die manier een getuige van u te zijn. Heer, wij bidden u voor zoveel dingen en we bidden u voor te weinig dingen. Wilt u naar ons horen als we nu in een kort stil gebed misschien ieder persoonlijk nog iets noemen voor wie we willen bidden. En u kent alle harten, u kent alle gedachten. We zijn dankbaar dat u op die manier naar ons luistert en bidden dit
In Jezus' naam. Amen. En daarmee komen we aan het eind van de dienst. En wil ik nog, ik wijs die kant op, want eerst zat ze daar, maar nu zit ze daar. Yildau Bakker bedanken. En ik wijs ook even naar die kant, Fouke Wiegersma. Als we over ambulance praten, denken we ook altijd aan jou. Dank je wel dat jij vandaag wilde orgel spelen. Dank je wel, alle vrijwilligers. Zwaai even in de kerk van RTV NOF, die hier staan en zitten. Koster. Met een paar mensen lukt dit. En we zijn dankbaar dat dat kan. Hartelijk dank. Het slotlied is zo'n prachtig Pinksterlied. We kunnen het niet zingen, maar u kan het thuis misschien meezingen of in ieder geval naar de tekst kijken. Ruis, o Godstroom der genade. Voor de tijd die voor ons ligt, mogen we de zegen van God ontvangen. De genade van de Heer Jezus Christus en de liefde van God de Vader. En de gemeenschap en de nabijheid van de Heilige Geest zij en blijven met u allen. Amen.
En daarmee ben we aan de eindkant van deze prachtige Pinksterdienst op Pinkstersnijn. We hopen dat je ook genoten hebt van deze dienst. En we hopen dat het dienst bij jou gebracht had wat jou zochten. Daarmee wil ik jou ook uitnodigen. Mocht je deze dienst nog een keer weerom zien willen. Dat kan in de rin van de dag via onze social media kanalen en onze website rtvnof.nl. En van Jonne vanaf Zaanuren wordt de dienst ook weer op televisie op kanaal 20 van Kabel Noord. En keer de dienst elke 2 uur weerom zien. Morgen is het Pinkstermanje en ook dan is RTV NOF er en wil ik jou hierbij alvast de uitnodiging aan om weer te zien of te harken via televisie, social media of radio. Een speciale dienst op Pinkstermanje vanuit Veenklooster, vanuit Vogelzangstaten. We kennen in de regio de Pinksterfeesten van Veenklooster en ook vanwege de coronacrisis kan die op dit moment net teruggaan. Er is een alternatieve dienst, morgen vanaf 10 uur te volgen op onze stuurders. Van harte bij de uitnodiging dus bij deze bio-deadline. We zullen je morgen graag. De dienst sluiten wij hier al. Kerkcollecte.com is de website waarop jou doneren kunnen aan MAF, aan de zendingsvliegers, aan MAF. Ik denk dat Bernard de Genago verteld had en dat je ook de video zien kunt hebben waarin goed verteld wordt waar de centen heen gaan. En die video kun je ook in de rin van de dag op onze website nog een keer waarom zien. Het is prachtig mooi waarboeten. Geniet je ervan. Blijf gezond. Graag tot morgen 10 uur en oors graag ontnaaien weken. Doeg.